In het begin was het natuurlijk zo dat we met name uitvlogen voor trauma's. En nu doen we eigenlijk heel veel dingen, maar we noemen het nog steeds wel traumaarts. Ja. Ja, van wie is die nu? Het is eigenlijk van de ANWB is hij eigenlijk. Dus niet van het UMCG zelf, in feite, maar van het ANWB. In feite vlieg je met name in Friesland, Drenthe en in feite in het zuiden daarvan. En de Waddeneilanden. Een deel van Duitsland ook nog, maar in die regio eigenlijk. Ja. Bij wat voor situaties wordt de traumaheli aangeroepen? In feite eigenlijk allerlei situaties waar de patiënt ernstig bedreigd is. Waarbij de ambulance eigenlijk ondersteuning nodig heeft van een dokter. Waarbij vaak ook nog wel de afstand ook nog wel een beetje een issue kan zijn. Op het moment dat de patiënt ernstig gewond is en eigenlijk naar een traumacentrum zou moeten. En met name ook bij patiënten met de Waddeneilanden die ernstig bedreigd zijn. Ja, die kunnen niet met de boot mee, dus daar vliegen wij in feite ook op. We hebben 2 rugzakken bij ons, waarbij we inderdaad de patiënt slaap kunnen maken, kunnen beademen en ook kunnen monitoren verder eigenlijk. Dus in feite zijn we uitgerust en kunnen we bijna alles. We vliegen ongeveer gemiddeld 6 keer per dag. Dat is een beetje, ja, ongeveer. Dus dat kan de ene dag wat meer zijn dan de andere, maar ongeveer 6 keer per dag. En vliegen, moet je dat ook kunnen als er bijvoorbeeld een calamiteit is en je piloot valt uit? Nee, in feite is dat voor de verpleegkundige. En die ondersteunt de piloot. En die moet eigenlijk zorgen dat op het moment dat de piloot onwel wordt, dat hij het overneemt. We vliegen met 3 mensen, 1 piloot, 1 verpleegkundige en 1 dokter. Ja. En uiteindelijk gaandeweg leer je natuurlijk heel veel van elkaar wel. Dus ik weet dat de collega's van mij die in die zin heel ervaren zijn, al langer op de heli werken, natuurlijk veel meer weten van vliegen en dat soort dingen. Ja, en dat zal ik nog allemaal moeten leren. Het is hartstikke leuk. Het is een hele mooie baan. Ook is soms heel zwaar. Je komt natuurlijk wel hele gekke dingen tegen, ook wel heel ernstige dingen. Maar het is wel een hele mooie baan.